Emma Johansson, misschien wel de opvallendste deelnemster uit het pak vandaag hier in ons Malle. Ja, zo ben ik tenminste iets vandaag, hè. Ja, je werd zevende. Hoe ging de wedstrijd? Nee, dat was echt was wel echt tof om een keer zo mee te kunnen doen. En spijtig heb ik pek had de eerste ronde een fiets moeten veranderen. Ik dacht eerst dat ik gewoon die kabel van de... Ik heb elektronische schakels en ik dacht alleen dat hij eruit was, maar die was Hans kapot. Dus ik heb met die reservefiets van... dat is niet van mijzelf. Dus ik heb met die de koers moeten rijden. Dus dat was een beetje spijtig, omdat ik was er niet echt goed op. Maar toch ik wel goed kunnen uitrijden. Ja, een mooie zevende plek vind ik. Maar wat komt Emma Johansson hier nu juist doen in ons Malle? Ja, eerlijk een goede training, een keer diep te kunnen gaan. En ja, voor mij begint het seizoen volgende week in het Nieuwsblad. En dat is wat belangrijk is. En ik heb altijd één keer mee gaan in de cross. Maar natuurlijk, ja, ik zit de hele winter thuis in Noorwegen. Ik ben Zweeds, maar ik woon in Noorwegen. En ja, nu was een goed moment. Dat was geen koers op de weg. En ik dacht, ja, waarom niet? Ja, je werd zevende. Daar toon je toch mee aan dat de vorm goed zit naar het wegseizoen toe. Ja, zeker. Ik heb wel een heel goede winter gehad. Zonder blessure, niet ziek geweest. Knock on wood. Maar ja, dus ik voel me echt super. Ga zien. Ik ben benieuwd. Is het nu nog voor herhaling vatbaar, zo'n veldrit? Misschien volgend seizoen nog eens? Ja, ik weet niet. Ik denk gewoon van elke jaar, denk ik. Misschien nu in de winter ga ik een paar koersen meedoen, maar hoe dichter bij het winter komt, hoe meer ben ik een rustperiode nodig. So, ik weet niet, misschien nu in de winter, maar ik kan een beetje moeten afwachten. Ik koers wel heel veel tegen het zomer en het is ook leuk om een beetje thuis bij familie en vrienden te kunnen zijn in de winter. Maar we zien, hè, misschien. En verder leuk met zoveel toeschouwers rondom? Ja, dat is wel goed. Dat is echt plezant. En ik heb me wel veel heeft me kunnen hoeken aanmoeden. En ik heb wel goed kunnen lachen langs het parcours ook. En ik denk wel dat andere van mijn stunts ook goed heeft kunnen lachen. Oké, dankjewel.